Bak vreeg om een iepen gebouw dat midden in de Mierskip stiet. Maar de glazen gevel, de strakke witte moorden en het prachtige linenspul kregen ze alles dat om vregen. Ze liet dan ik graag zien wat haar mooiste plakjes binnen. Ja, dit was voor mij de verrassing van het gebouw. Je hebt hier prachtig uitzicht over de stad. En dan op zo'n manier dat je er net overheen kijkt. Dus dan voel je de stad nog. De stad doet mee met het museum, maar je kan wel zien hoe de stad is opgebouwd. Je ziet Oldenhoven, je ziet Friesland, zeg maar de rand van de stad in de verte liggen. Ja, dit is echt voor mij het cadeautje van dit gebouw. Het gebouw had 3 verdiepings en telt 30 expositieruimtes. Een peer springen er nevens bak uit, liekers disse op de bovenste etage. Ja, dit is een van de grote zalen. Wat is hier nou zo mooi aan? Ik vind het eigenlijk alleen nog maar heel wit. Ja, dat is ook zo. Dit is de zaal waar je heel goed kunst kan laten zien. En kunst dat heeft het meeste aan daglicht. Er is niks mooiers dan mooi daglicht. En op de bovenste verdieping van het museum konden we prachtig daglicht maken. Ja, en als je straks voorstelt dat hier allemaal schilderijen hangen, dan kun je ze optimaal zien. Want de kwaliteit van het licht is hier zo groot. Het museum is heel keel opleveren. De schilderijen komen pas in januari, omdat de morgen nog te vochtig binnen. Voor de planning maakt het dat niet uit, want het megaproject is en op tijd klaar en binnen de begrutting bleun. Voor Saskia Bak is dat dikwijls net de wichtigste reden om grut te wezen. Echt trots ben ik op dat het gebouw zo goed is. Het is goed van ontwerp, het is goed van logistiek, het is goed in zijn materiaal. Hè. Prachtig hout wat je overal ziet. Het is gewoon een heel mooi, goed gebouw. En daar ben ik het meest trots op. Net al in de grote baas glimpt het aan alle kanten. Ook de gasten en het personeel binnen enthousiast. Ik vind het uitzicht fantastisch. Maar binnen de zalen, wow, zo mooi, heel mooi. Voor het enige negatieve loot van deze dag moet we naar boeten. Is dit het Fries Museum? Nou, ik vind maar niks. Ik vind het wel een mooi gebouw, maar niet voor het Fries Museum. Het gebouw is een schitterend gebouw. Ja, ik hier net toch dat het zo mooi wordt. En dat past hier goed in de miauwing. Het is nou klaar, hè? Ja, ik ben nieuwsgierig hoe de verbinden uitziet. Wij het al even zien. Ja, ga je me al even zien? Je ook in June zien om 6 uur op Joet. Oh, nou, dan 6 uur, dat zijn we even zien.